vereniging neemt het zo het is, maar leden uit Iten zijn omjouwing docht mij onderman bij het hond Oscar-verkiezing maar een scène uit de film Moulin Rouge. En nou zit het hele dorp in spanning voor de verkiezingsneun. We zijn wakker er ook mooi. Ja, het leeft juist heel erg. En hoe kan dat eigenlijk? Nou ja, er zijn heel veel mensen bij betrokken geweest. We hebben zowat 100 mensen die er mooi in hebben. Bijvoorbeeld als publiek. Maar ik s'avonds die kostuums die erachter hingen, die maken binnen en smink en decor. Dus er zijn heel veel mensen bij betrokken. We hebben natuurlijk in de onrin na het opnemen van de scène natuurlijk al heel volle dingen, de decors en de kostuums en de PR. En we gaan natuurlijk in die weken zelf met elkaar in het dorp, zo is heel gezellig zitten om alle scènes te bezien. Ik van de concurrentie natuurlijk. Ja, en nu zitten we volop in de stemronde, dus we hopen gewoon dat we gewoon een Oscar naar huis kennen. Dat heel Friesland en iedereen op je stemt. 3, 2, 1, schrik, actie! Een minuutje filmmaatje wat al gauw een volsluine opname daar met 44 scènes. In eerste instantie is er iets van, nou dat doen we even, dat vreubelen we in de sneeuw, midden wel even niet, maar kort kunnen we alleen bij. Maar? Nou net. Nee, dat weer toch echt wel een naïeve gedachte. Je leert wel van zo'n avontuur hoe vreselijk ingewikkeld het is om een film te maken en hoe volle tijd erin zit. Sneun gaat het zelskip in Gala naar Utrecht. Daar vindt de Oscar-uitreiking plak. Uiteindelijk is het wel een hele melige grap of zo, maar het wordt hartstikke serieus opgepakt, of net? Ja, De Man bij het Hond is voor het slot van rekening een satirisch programma, dus je weet net wat ze ermee doen. Maar in opname daar hier in de ploeg al wel het idee dat ze zo serieus waren en het zo leuk oppakten, dat het wel iets heel moois en iets heel serieus wezen zou. Stemmen kunnen morgen tol voeren.